muzikanten zijn bezig met muziek maken en weten vaak niet precies hoe het nou zit, waar je op moet letten met je rechten, waar je op moet letten als je een contract afsluit en hoe je bij een radiostation terechtkomt, hoe het werkt met optredens krijgen. En juist dat soort dingen, ja, die moet je iedere keer weer opnieuw vertellen, want dingen gaan helaas toch niet vanzelf. Als muzikant moet je toch een hoop werken, want er is een hoop concurrentie ook. Er wordt heel veel muziek gemaakt. En in een uur radio kunnen maar 10 plaatjes gedraaid worden. Dus hoe zorg je dat het jouw plaatje is en niet het plaatje van Madonna? Waarom zijn jullie hier vandaag? Om onze band proberen een stap verder te helpen. We willen onze muziek promoten, we hebben net een cd uit. En we willen zoveel mogelijk spelen en dat door het land verspreiden. En we hopen hier een beetje kennis op te doen bij de hand van de workshops. En het een beetje te kunnen promoten bij boekers en zo die hier zitten bij de demogesprekken. Ja. Ik vind dit toffer. Ik vind dit toffer. Ik zou eerder, als ik jou was, als je een live show gaat doen... Wat is het belangrijkste wat je hebt opgedaan op deze dag? Wat ik heb opgedaan? Nou, ik heb een contact gelegd in Arnhem. En dat is echt te gek. Hij kan mij singer-songwriter festivals kan hij mij aanraden en zo. En kan ik daar een beetje terechtkomen. Doe hetzelfde nou nog eens wat je nu speelt en dan zet de gitaar eens wat zachter en speel je ook wat zachter. En doe helemaal geen breaks en luister naar elkaar. Het klinkt alweer heel zakelijk, eerder dan wel rock'n'roll. Er is heel veel rock'n'roll, maar dat ziet het publiek over het algemeen niet. Maar er zit natuurlijk ook een zakelijke kant aan de muziek. En zodra je op een podium gaat staan en geld verdienen, ja, praat je ook over zaken. En dan is het het beste om vanuit de muzikant en vanuit de rock'n'roll te zorgen dat je je zaakjes goed geregeld heeft.